Hoi allemaal, Vapehero hier en vandaag gaan we kijken naar de Aerotank Mega. Ik heb de Aerotank Mega gekocht bij de Vapor Store. Alvast een tipje jongens, als je er een wil hebben, wees er snel bij voordat ze op zijn. Want volgens mij is het de enige winkel in Nederland momenteel die ze verkoopt. De Aerotank Mega kost momenteel €36,50 bij de Vapor Store. Maar voordat we verder gaan, laten we eerst gaan kijken wat dit ding allemaal wel niet kan. Laten we beginnen met het unboxen van de Kangoo Aerotank Mega. Om te beginnen wordt de Kangoo Aerotank Mega geleverd in een mooie doos met de bekende kraskaart aan de zijkant om te controleren of het product echt is. In het doosje zelf komen we natuurlijk tegen een gebruikershandleiding, mooi in kleur. Hierin wordt uitgelegd hoe je de coil plaatst, hoe je de tank moet vullen en uit welke onderdelen de tank allemaal bestaat. En natuurlijk de uitleg hoe je controleert of het product echt of nep is. Altijd handig. Wat komen we verder tegen in het doosje? Nou, we hebben een roestvrij stalen tussenstuk. Dit is het stukje waarmee je de Pyrex glazen tank van de Aerotank kan vervangen. Hoe dat precies werkt zal ik dadelijk even laten zien. We hebben het welbekende sierringetje. Als jullie naar mijn vorige video hebben gekeken van de Aspire Nautilus, dan weet je precies hoe dit eruit ziet op een Ego-stijl batterij. Niet om naar huis te schrijven dus. We hebben een extra coil head. De Aerotank wordt geleverd met een tweetal coils. Eentje zit er los bij. En eentje zit er natuurlijk al in het tankje zelf geassembleerd. Als we kijken naar de tank zelf, die er natuurlijk ook in zit. Dan zien we inderdaad dat die geleverd wordt met de driptip, een Pyrex glaas tankje en het variabel luchtringetje. Nou, we zullen hem eens even uit elkaar gaan halen en kijken hoe het er van dichtbij uitziet. Ik heb even de niet-essentiële onderdelen weggelegd, zodat we goed kunnen kijken naar de Aerotank. De Aerotank Mega is een nieuwe generatie tank, net zoals de Aspire Nautilus. Het is een 22 mm tank, dus hij zal mooi flush zitten op je 22 mm mods. Dan laten we eens even gaan kijken naar het nieuwe luchtring design, wat ze hebben gebruikt op de Aerotank. Ik zal even kijken of ik het goed in beeld kan brengen voor jullie. Even kijken of ik de camera iets beter gefocust krijg. Nou, zoals je ziet hebben we hier aan de zijkant een aantal streepjes staan. Die streepjes bepalen hoe groot het luchtgat is die we hier tegen gaan komen. Ik zal hem even langzaam opendraaien. Zoals je ziet begint het hier met een klein luchtgaatje die langzaam steeds groter en groter en groter wordt. Je ziet hem open en dicht gaan tot zijn grootste stand. Als je dan doordraait, dan gaat hij natuurlijk weer dicht. En als je hem terugdraait, zul je zien dat hij steeds kleiner en kleiner wordt. Kijk, nou is het tenminste goed in beeld zichtbaar. Totdat hij gesloten is. Nou, dat werkt dus met een draaisysteem. Het is redelijk makkelijk. Nou, hij beweegt wel redelijk soepeltjes. Dus het zou zomaar kunnen gebeuren als je hem vastpakt dat hij uit zijn stand draait. Dus dat is misschien wel iets om rekening mee te houden. Hij klikt namelijk niet vast. Iets wat je bij andere tanks dus wel ziet. Nou, laten we eens even kijken wat we verder nog tegenkomen. We hebben natuurlijk de driptip. Dit is gewoon een standaard 15 connectie. Dus je kan elke 15 driptip gebruiken hierop. We kunnen het variabel luchttoevoer onderdeeltje losdraaien en van de tank afhalen. En wat ik wel heel erg grappig vind, we hebben hier het nieuwe coil design
van Kanger. Dus even kijken of ik hem los krijg. Maar zoals je ziet, ik zal er even een andere coil bij pakken. Even kijken. Ik heb hier de coil liggen van de ProTank 3. Nou, zoals je ziet is er wel een essentieel verschil. Je hebt dus een langere schoorsteen, alhoewel ik wel geloof dat sommige coilheads van de ProTank 3 al met het lange schoorsteentje geleverd werden. En wat je wel ziet is dat het lontje, oftewel de wick aan de zijkant, dat die niet meer zichtbaar is op het nieuwe design. Het nieuwe design coil heeft 2 gaatjes waardoor de vloeistof naar binnen gaat en zo wikt met de dual coils die te vinden zijn in deze coilhead. En wat wel ontzettend leuk is dat je gewoon je ProTank 3 coils kan gebruiken in je Aerotank. Dat zal ik even demonstreren. Kijk. Hij past er gewoon in. En wat helemaal leuk is dat ook de coils van de Aerotank Mini als de Evot Glass kunnen allebei gebruikt worden in deze Aerotank Mega. En dat is wel een hele leuke bijkomstigheid voor degenen die momenteel een ProTank 3 hebben. Dat je gewoon kan upgraden naar een Aerotank Mega zonder direct nieuwe coils te hoeven kopen. Uiteraard een super pluspunt. Als we even kijken naar het tankje zelf. Nou, zoals je ziet wordt die bij elkaar gehouden door middel van 2 sealings, 2 sealringen. We kunnen dat ook losdraaien. En wat ik ontzettend leuk vind aan het design van Kanger ten opzichte van de Aspire Nautilus, is dat het glas bij elkaar wordt gehouden door middel van druk. Als we kijken naar het bovenste stukje, dan zien we dus dat de tank geklemd wordt tussen het sealringetje en de onderkant op dezelfde manier. En je draait hem met het schroefdraad in het midden wat in de tank zit, draai je ze vast naar elkaar toe. Waardoor je dus een stuk minder kans hebt om je Parix glazen tank kapot te draaien. Wat wel eens wil gebeuren bij het design van de Aspire Nautilus, waar het schroefdraad op het glas zit van de tank. De Aerotank Mega wordt geleverd met het roestvrij stalen tussenstuk. Dat is heel simpel te vervangen. Je draait gewoon het stukje aan de onderkant van de tank los. Je haalt het Parix glaasje eruit. En je pakt het roestvrij stalen tussenstuk. Je klemt hem op dezelfde manier terug. En je draait hem weer in elkaar. Zo. Even het onderstukje erop. En de driptip. En nu hebben wij een complete RVS uitvoering van de Aerotank Mega. Ik moet zeggen, het ziet er best wel gaaf uit. Nou, zoals je ziet is het wel een beetje gestolen van het design van de K-Fun. Als je bijvoorbeeld alleen al kijkt naar de driptip. Het is de standaard driptip uitvoering die wordt geleverd met de K-Fun 3.1 geloof ik. Of de K-Fun Lite. Laten we even het glazen tankje terug gaan plaatsen. En de coil plaatsen. En dan gaan we hem even vullen. En kijken hoeveel liquid erin kan. En dan gaan we hem even bekijken hoe die dampt. Nou, eerst het onderstukje er weer af natuurlijk. Dan kan het RVS stukje los. Stop het glazen stukje terug. We draaien hem weer vast. Zo. Ik blijf het mooi vinden hoe ze dat hebben gedaan met die sealringen. Schroeven even de coilhead terug. Zo.
Even de driptip erop. En ik zal eens even wat liquid gaan pakken. Ik heb even wat liquid gepakt. Dit is de Kiln House Smoke Juice, de Gold Reserve van Johnson Creek. Ik heb een spuitje gevuld met 3,8 milliliter liquid, want daarmee wordt geadverteerd door Kanger wat zou moeten passen in dit tankje. Dus we zullen eens even kijken of we het er allemaal in krijgen. Nou, ik zal hem even vullen vanuit de zijkant. Ik vul hem dus niet in dit gat hier in het midden, maar in de gaatjes aan de zijkant. Dus ik zal het daar even in laten lopen. Zo. Ik denk dat we nou ook gelijk een van de nadelen zullen zien van deze tank. Nou, hij zit vol. Goed vol, want hij loopt bijna over. Zoals jullie kunnen zien. Ik zal even het onderstuk er terug opdraaien. Het tankje zit nou helemaal gevuld, zoals jullie kunnen zien. Wat er nu dus gebeurt als we hem omdraaien, dan zul je dus zien dat hij niet helemaal gevuld is, omdat er een stuk van de liquid verdwijnt in het bakje hier onderin. Dus je krijgt hem op een of andere manier niet helemaal vol. En dat is wel erg jammer, want nu gaat er dus maar 3,8 milliliter in. Als je kijkt naar het tankje van de Aspire Nautilus, daar past echt gewoon 5 milliliter in. Dat vind ik gelijk een van de nadelen van het design, van het vuldesign moet ik eigenlijk zeggen. Want je zou hem op een andere manier veel meer kunnen vullen. Je kan hem dus niet van de bovenkant vullen. Want je kijkt rechtstreeks dat gat in. En je kan het middenstuk dus ook niet losdraaien, omdat het glas bij elkaar houdt. Dus de enige manier om te vullen, ook volgens de gebruikershandleiding, is vanuit de onderkant. En dan zul je zien dat hij inderdaad wel vol zit. Maar zodra je hem omdraait, kijk je dus naar een half lege tank. Beetje jammer. Maar we zullen eens even kijken of de damp wat van het ding afkomt het goed gaat maken. Ik heb de Aerotank Mega momenteel gemonteerd op deze iTaste SVD. De iTaste SVD is afgesteld op 15 watt. De Aerotank Mega wordt momenteel geleverd met een 2 ohm coil. Deze zit hier dus ook in. Hij is gevuld met de liquid van Johnson Creek Gold Reserve. Dat is een 100% VG juice. En we ontkomen er natuurlijk niet aan om hem even te vergelijken met de Aspire Nautilus. Ik ga op allebei even dampen. Zelfde liquid, zelfde wattages. Nou, de coils zijn iets anders. De Aspire Nautilus heeft een 1,8 ohm coil. De Aerotank dus een 2 ohm coil. We zullen even zien wat het verschil is en ik zal het jullie dadelijk allemaal vertellen. Looking back on the track for a little greenback. Got to find just the kind of losing my mind. Outside in the night, outside in the day. Looking back on the track, gonna do it my way. Outside in the night, outside in the day. Looking back on the track, gonna do it my way. Looking back. Ja jongens, het uur van de waarheid. Wat vind ik er nou van? Damproductie, hetzelfde. Throat hit, hetzelfde. Maar de smaak, jongens, de smaak. Het is net dat beetje beter dan de Aspire Nautilus. Niet veel, maar je proeft het verschil. Het is er gewoon. Hij is echt gewoon beter. Het design van de Airflow Control Ring is gewoon ideaal. Bij de Aspire Nautilus ben je gelimiteerd aan de grootte van de gaatjes voor de afstelling. Bij deze, in zijn grootste stand, heeft hij gewoon een openere trek dan de Aspire Nautilus. Op de kleinste stand een strakkere trek dan de Aspire Nautilus. Het is gewoon in alle opzichten beter. Nou, het ringetje zit iets losser en hij kan uit zijn stand komen waar je hem op hebt afgesteld staan, maar dat mag de pret natuurlijk niet drukken. Hij wordt standaard geleverd met een RVS tussenstuk. Moet je zien hoe dik dat stuk is. Het is gewoon hartstikke degelijk gemaakt. En hij ziet er persoonlijk, vind ik, nog mooier uit ook.
En als klap op de vuurpijl heb je een ProTank 3, een Avod Glass of zelfs de AeroTank Mini. Je kan gewoon je coils gebruiken in de AeroTank Mega. Het enige nadeel van deze AeroTank Mega vind ik de liquid capaciteit. Ik snap niet waarom ze niet hebben gekozen voor een ander vulsysteem. 3,8 milliliter, het is nog steeds niet weinig, maar zeker geen 5 milliliter van de Aspire Nautilus. Dat is echt het enige waar hij het in aflegt. Als je al een ProTank 3 hebt of een Avod Glass, dan moet het helemaal een no-brainer zijn. Maar voor €36,50 vind ik dit de beste niet-rebuildable clearamizer van het moment. Dus als je nog op zoek bent naar een niet-rebuildable clearamizer, dit is gewoon een must-have. Deze wil je hebben. Tot zover de AeroTank Mega. Zoals altijd, stop met roken, probeer te dampen. Tot de volgende keer.